eventjes bij mijn ouders. Want nu ben ik ben zelf ook de vondeling gelegd. Het was een regenachtige ochtend in Julin aan de oever van een rivier. Tegenover een basisschool. En ik ben gevonden door een meisje. Zij was 13 jaar en ze heette Suchen. En zij was op weg naar school en toen zag ze ineens een doosje liggen met daarin een baby. Op chronologische wijze kom je erachter wat de impact is geweest van de ingreep. Kom je terecht in China? Nou, in Nederland zijn heel veel Chinese vondelingen terechtgekomen. En ik kan me voorstellen dat zij zich wel kunnen verplaatsen in mijn verhaal. En ook wel eens afvragen, ja, waar kom ik vandaan? Wie ben ik nou? Ik wil jullie graag dus iets vertellen over adoptie. Nou, we zijn vandaag op de basisschool OBS Berg en hier heb ik mijn hele jeugd op de basisschool gezeten. Het is al volgens mij meer dan 10 jaar geleden ongeveer dat ik hier niet meer ben geweest. Maar het is wel heel vertrouwd om hier terug te zijn. Ik heb gewoon een hele leuke periode hier gehad met veel vrienden altijd. En als ik me zelfs goed herinner, zat jij hier? Hier? Ja? Ja, dan aan de tafel. Met een groepje, ja. Heel leuk. En toen ging je verder. Dan ging je langs groep 8 ging je de school uit. En dan moest je kijken wat je nu geworden bent. Ja, snel gegaan hoor. Geweldig, ja, super. Ik voel me hier heel erg thuis. Ook toen ik binnenkwam, allemaal juffen en meesters kwamen naar me toe, ze herkenden me nog. En dat is wel heel leuk om te horen, ja. De ogen toch gehad en altijd dan. Toen ik op de basisschool zat, was ik eigenlijk niet zo bezig met waar ik vandaan kwam. Weet je zus ook alweer? Pauline. Pauline, ja. Dus toen ik wat ouder werd, wilde ik wel echt weten waar ik vandaan kwam. Omdat ik mezelf ook meer wilde accepteren. Want ik was altijd wel een beetje de enige Chinese in mijn klas of in de groep. En ja, ik wilde weten wat is er nou zo Chinees aan mij en kan ik nog iets terugvinden van mij van vroeger in China. Moet ik je nou echt helemaal filmen? My name is Xiangxia, but in Chinese you will pronounce it as Xiangxia. And I was adopted from Mother's Love in 1998 when I was 1 year old. And this is my first time coming back to Nanning. Wie was het meisje die je had gevonden? Haar naam is Suchen en zij was 13 jaar. En zij was dus op weg naar school en toen had ze mij gevonden. En dat weten we omdat zij moest naar de politie om daar haar naam op te geven dat ze mij gevonden had. En toen ik dus dit jaar terugging naar het weeshuis, heb ik dat papiertje voor het eerste keer gezien en daar stond haar naam op. En toen zijn wij zelf naar het politiebureau gegaan. Toen hebben zij Suchen toen opgebeld en toen hebben we haar dus gevonden. Ja. En dan hoor je opeens een baby huilen en dan doe je die doos open en ligt er opeens een baby in. Ze was toch heel erg jong en nu is zij 36 en ik heb contact met haar en dat is wel heel bijzonder. En zij was dus op weg naar school en daarom is het ook leuk omdat ik hier weer terug ben op de basisschool. Nou, om weer van mij te horen, dat hadden ze echt niet verwacht, na 22 jaar. En ze zijn ook samen weer met die klas van toen een reunie gaan organiseren om alle herinneringen bij elkaar te brengen. En ja, hebben ze mij verteld dat ze dan mij samengebracht hadden naar het weeshuis. En dat ze dat wel echt heel moedig van zichzelf vonden, want ze waren nog maar 13 jaar. En ja, dat is hun altijd bijgebleven. Sinds de jaren 90 zijn meer dan 230.000 Chinese vondelingen naar het buitenland geadopteerd, waarvan bijna 7.000 naar Nederland. Met deze documentaire wil ik geadopteerden die op zoek zijn naar een afkomst en identiteit handvatten bieden.
Dit is belangrijk om goed te kunnen integreren in de Nederlandse samenleving en om grip te krijgen op wie je bent. Ja. Maar heb je je ouders toen ook gezien in China of niet? Ik heb mijn biologische ouders niet ontmoet, want toen ik geadopteerd was, toen hebben mijn ouders in Nederland eigenlijk helemaal geen informatie gekregen over mijn biologische ouders of eigenlijk heel weinig informatie over mij. En ook omdat ik een vondeling ben, er lag geen briefje bij of zo dat die personen mijn ouders waren. Ik had ook geen naam. En ik wil ze laten zien dat het toch best wel, ook al heb je zo weinig informatie, dat het heel waardevol is om al terug te gaan naar het land waar je geboren bent. En misschien kom je wel meer te weten. Ook al is het antwoord wat je daar misschien krijgt niet wat je verwacht. Het heeft mij in ieder geval wel sterker gemaakt. En ik heb nu ook een verhaal gekregen dat ik weer aan andere mensen kan vertellen. De documentaire begint in China, aan de oever van een rivier in Yulin. Dit is de plek waar ik in 1997 op een regenachtige ochtend gevonden ben in een kartonnen doosje. Ja, dat is een goede vraag, want ik heb zelf aan de meneer gevraagd van de weeshuis, de directeur, waarom werd ik geadopteerd? En toen zei hij, ja, we wilden jou een betere kans geven, zodat jij bij ouders terecht zou komen in een andere familie. En er waren wel heel veel andere vondelingen en kinderen en die wilden ze natuurlijk ook een goed huis geven, maar de meeste kans hadden de kinderen die het jongste waren en ik was nog maar een baby. Ik vond het echt een heel indrukwekkend verhaal, moet ik zeggen. En volgens mij de kinderen ook, want jullie hebben allemaal echt super goed geluisterd. En ja, wel een applausje voor Oké. Goed.